De echte Elfstedentocht is maar dat meestal fietsen met een hulpmiddel. En ik wil de Elfstedentocht fietsen en toen kwam al Google in de wijk komen hierop. Dit is dus de onbeperkte Elfstedentocht van mensen die het fietsen maken met een hulpmiddel. Elke deelnemer volbrengt de tocht op zijn eigen wijze. Gewoon fietsen in daarmee en oren, like als Popke, fietsen alle 4 dagen. Elke een is welkom en de sfeer zit er goed in. Toen als voortdaags praat met iedereen, hè? Omdat iedereen, zoals ik zei, die markeert iets. Dus als voort iets moet praten. En natuurlijk hartstikke mijn waarheid erbij. Popke samelt bij deze tocht geld in voor Stichting De Verbinding. Dit stiepen verlenen aan organisaties die haar inzetten voor het welwezen van verstandelijk beheinen in de regio Noord-Friesland. Een wichtig doel, vindt Popke. Ik had niet aangeboren hersenletsel, dus ik heb 28 jaar lang normaal was, tussen aanhalingstekens. En ik weet hoe belangrijk het is voor mensen zoals mij om die tocht wordt. 2, 1 en go! Hoe gaat het, Popke? Ja, goed. Het weer een beetje wat fris. Ik ga het vast nog niet, maar het is hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Rest op schema? Ja, ik ren op schema. Ik wil maar om jouw zijde niet in Frans wijzen, want dan willen we ophalen. Dat gaat lukken. En het waar is goed, hè? Hartstikke mooi, hartstikke mooi. Een beetje fris, het waait een beetje, dus ik kan even een vest onder, maar kinderen beter. Het is mooi droog, mooie zinnen, hartstikke lekker. En nou even een pitstopje? Even een broodje en een bakje koffie en dan aan we verder. Ja.